Je mag je waskorrels krijgen, hoe komt dat? Vanmorgen kwam eerst de directeur even op visite. En die meldde bij ons dat er een brand was in Harlingen. En dat wij even erom moesten denken dat we niet zomaar naar buiten gingen vanwege de vieze wolken die hier overheen kwamen. We zijn nog even wezen kijken en, buiten. En we hebben meteen alles afgesloten en we zijn binnen gaan spelen, want we hadden bijna pauze. Aha, dus pauze is helemaal weer binnen Tropbracht? Ja, hebben we helemaal binnen Tropbracht. En we zijn druk aan het spelen gaan in de hallen en in de klassen. En iedereen liep wat door elkaar. Maar ja, we zijn allemaal wel een beetje gespannen, want het is toch wel een beetje erg wat er gebeurt. En hoe komt het allemaal en wat is er aan de hand? De kinderen die willen graag weten wat er aan de hand is. En het waait echt over ons dorp heen. En het is nog net door, hè? Het is nog net door. Nee, er zijn al ouders geweest die hebben al gebeld en gevraagd: wat doen jullie met de kinderen? Nou ja, dan melden wij ook van, we blijven binnen. En ja, om 12 uur, hoe gaan we naar huis? Ja, van de brandweer mogen we naar huis. En dan ook maar weer direct binnen blijven, want ja, ze weten nog niet wat er verder aan de hand is. Dus om 12 uur gewoon naar huis? Ja, 12 uur gaan we gewoon naar huis. Ja. Is de brandwacht hier nog onderdoor? Ja, ze zijn hier geweest. Een man of 4 stonden hier bij de deur. Of we het al wisten of we wat gehoord hadden. En we hadden het brandweerautootje al door de straat zien rijden. Ja. Dus ja, verder weten we ook van niks. We hoorden het vanochtend om 9 uur al. Ik dacht, nou, er is vast wat aan de hand. En nou, ja. Je ziet het wel. Ja. Ja. Maar hij is geen waskorrel in je als binnenbleef moest? Ik heb niks gehoord. Ik heb wel de ramen dicht gedaan. Helemaal niks gehoord. Wij hadden net vol oejet. Nee? Ik op een gegeven moment wat sirenes en ik roe naar huis en ik zie zwarte lucht. Ja. Dat wie het. En verder denk ik ik zie mijn ruiten meteen dwaan, want het stiltje wat boven. Dus ik heb de boel meteen neer, maar verder weet ik het net, ja? En de radio net omzetten? Nee, moet dat? Nee, dat gaat wel misschien. Maar het is me net direct druk. Nee, hoeft niet. Als er wat onder hoorn is, jerf het vanzelf. Dus het stilte boven wat, dus ik ga de ruiten tegen neer en dan is het weer klaar. Had je iets dringends te doen? Ja, ik ga met de trein naar Leeuwarden. Voor werk of school of zo? Nee, naar mijn ouders. Okay. Ja, die wonen in Leeuwarden. Maar geen schrik in de beullig? Nee. Het was al een vraag van de kinderen van groep 8 of de dieren ook naar binnen werden gehaald. Nou ja, we hebben ze gerustgesteld. We zeiden, dat doen de ouders vast wel. En wat voor dieren gaat dan? Kippen. Zeer gevoelig, zei dat meisje al, dus